even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, een van harte goede dag. Ik ben vandaag aan de Haji Ing Sumitaweg, meer bekend als de Oost-West-verbinding. En waar ik momenteel ben is nabij de Krama service station. Waarom ben ik hier? Ik heb een paar maanden geleden een opname hier gemaakt waarbij ik aangaf dat er geen straatverlichting hier is. En het is best wel pikdonker. Dus wanneer iemand oversteekt op de straat, zie je hem niet en dan kunnen er vreselijke dingen gebeuren. Maar wat ik ook heb gezien, kijkers, ze zijn bezig nieuwe lampen te plaatsen. Wat ik wel kan aangeven, ik heb gisteravond hier gereden en het is heel mooi om te zien hoe ze dus dit alles hebben geregeld, in elkaar hebben gezet. EBS is nog bezig. Ze zijn vanuit dus, de RGD-polie, nabij de rotonde van de commissaris Turkoweg, komen wij. Van daaruit tot om en bij Peperpot City is er verlichting. Daarna is er geen verlichting, want de heren zijn nog steeds bezig. Er waren mensen die vaker hebben geklaagd van het is donker, ze kunnen niet makkelijk zien. Wanneer ze op Bright rijden is dat ook een probleem voor de tegenliggers, want dan zien zij ook niet zo best. Maar we zien nu dat er wel een movement is. We zien nu wel dat er een movement met zich heeft meegedaan en er is nu verlichting. Ik ga proberen om nog een paar beelden te krijgen, hoe het in de avonduren eruit ziet. En dan gaat u het verschil zien. Maar kijkers, we kunnen zien dat de mensen dus druk bezig zijn. En dat de regering best wel even luistert naar de mensen. Eindelijk, na jaren problematiek, heeft de regering best wel nu een oplossing hiervoor gemaakt. We kunnen zeggen dat de regering dus eigenlijk wel nu eindelijk de problematiek die al jarenlang gaande was, heeft opgelost. Kijkers, zoals ik had aangegeven, ik rijd nu de Haji Ing Sumita, de Oost-West-verbinding, voorbij. Hier is waar ik daarnet was. En je kunt dus verlichting zien op straat. En het is nu wat mooier geworden en ook veiliger. En kijkers, zo ben ik ook vandaag aan van het Hogerhuisstraat, nabij de Doorsteekbrug. Een mooie brug, natuurlijk. Vooral met de verlichting daaraan toe ook. Een hele mooie brug. Maar er is nu een ander probleem die eigenlijk hier nu voordoet. En dat is dat het momentje dus de brug zakt, dat je in een heel andere situatie belandt. Dat is dus één, dat dit stukje van de straat heel slecht is. En met heel slecht bedoel ik dat ik zo meteen dus close-up beelden zal tonen aan u om te zien van, hey, dit is helemaal niet normaal. Kijkers, de straat zit vol met gaten en overlappingen. Dus eigenlijk heel slecht. Heel slecht voor de auto's om hier te rijden. Dit is nog het begin. En dan heb je dus daar het stukje waarbij iedereen vindt van nee, dit wordt hem niet. Momenteel zijn de werkzaamheden stopgezet door de rechter. En vandaar dat er nu niets gedaan kan worden. En als ik u ga wijzen, hier is er dus een hele waterplas. Het systeem in Akondre fout, zegt die meneer. En kijkt u hier, dus alleen maar water. Wat probeert deze bus te doen? Als u even oplet hoe de auto's rijden, rijden ze heel voorzichtig. Ook die bus neemt kans.
Kijkt u daar. Ziet u de gaten? Hij mag eigenlijk niet hier rijden, maar hij kan ook niet aan... U hoort de buschauffeur ook, de mam zet passie, ze zijn er zat van, kijkt u hier. Hier rijden is eigenlijk je auto gewoon brengen in heel veel problemen. Dus de auto's vermijden dan het gebroken gedeelte. Om vervolgens op de bermen te rijden waar de... En waar de bromfietsers moeten rijden dus de auto's. Heel erg, heel erg. Nu weten wij niet hoe diep zo'n een gat is. Maar je kunt wel zien dat het best erg is. Je kunt dus daar ook zien dat de asfalt eigenlijk ook afbrokkelt. En ook de van de Hogeruitstraat nabij Haven en GoTo is ook heel erg slecht geworden. Er zijn dus meerdere gaten ontstaan. Apasifout? Nou, je hebt actie van apasifout. Atakru. Ziet u daar, kijkers? Het zijn dus de burgers die heel erg verbaasd zijn over dit stuk. Maar de werkzaamheden kunnen ook niet verricht worden, omdat er heel wat zaken misgaan. En dus voor nu is het gewoon even zo voortduren totdat er weer toegang wordt verleend of totdat er weer wordt gezegd van hey, de straat kan gemaakt worden. Maar voor nu is dit wel erg. Er zijn mensen die dus ook toeristen die hier langs rijden en als ze niet weten dus hoe ze dit stuk moeten vermijden, kan dat wel voor een probleem zorgen. We zien daar een mooie brug, maar het momentje dus afzakt. We zien daar een mooie brug, maar het moment die dus zakt, en dan heb je dit slecht gedeelte. Ook de watertanks zijn ook heel voorzichtig. Want ze weten ook niet waar eigenlijk diep is en hoe de straat eigenlijk in elkaar zit. Mr. Pebble Banger. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire? Ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.
Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Die Frenti Route Dorpaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos komu sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afrontu yu kulturu. Nanga di Frenti Route famiri. Die Frenti Route familie, Bas Berg en Friend na Warimbo Crioro in loop 3 uur Bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. You sabi fa atori dis egomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Bahayu Karta no! Mama Horbaka Juno. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo!